Beste vrienden, beste collega's, beste licentiaten, dames en heren. Het is een groot genoegen voor mij u te kunnen verwelkomen tijdens deze ceremonie van de RACB Awards 2021. Het is jammer natuurlijk dat we niet op de IJssel kunnen ontmoeten en wij zullen zeker onze cocktail missen. Het is des te meer te betreuren dat 2021 een uitzonderlijk jaar was voor de RACB op nationaal en internationaal vlak. Ik zou graag de rally in de verf zetten, met prachtige overwinningen van Thierry Neuville, met de unieke komst van het wereldkampioenschap in Ieper en met een nationaal kampioenschap dat spannend bleef tot de laatste kilometers. Ik feliciteer van harte alle piloten die deze avond gehonoreerd zullen worden. Si 2021 était un succès, c'est d'autant plus important que c'était l'année du 125e anniversaire du RACB. Et le RACB a décidé de fêter cet anniversaire en augmentant ses ambitions pour 2022. Nous augmentons le budget du RACB National Team et nous construisons un centre d'excellence sur notre site de Nivelles. En 2022, le RACB continuera à soutenir Tom Ransonnet dans sa quête d'un titre de champion de Belgique junior en Rallye 4. Le RACB financera une équipe 100% féminine dans le Clio Trophy Rallye 5. Et en octobre, nous serons présents au World Motorsport Games de la FIA au Castellet. Enfin, en fin d'année, nous récompenserons un de nos champions du karting en lui offrant une saison de championnat de France en Formule 4 en 2023. Nous construiserons aussi un nouveau centre d'excellence ultramoderne sur notre site de Nivelles. Ce centre regroupera les services techniques de la fédération, quelques services commerciaux et les services administratifs du RACB, ainsi qu'une salle de fitness et une salle de e-sport games. Ces projets ne sont possibles que grâce à votre soutien et je vous en remercie. Je remercie les équipes aussi qui multiplient leurs efforts pour continuer à développer les activités et l'ampleur du RACB. Et je vous donne rendez-vous à l'an prochain pour une saison qui s'avère déjà passionnante. Bonne soirée à tous. Hallo iedereen. Ja, we dachten dat 2020 een uitzondering zou zijn, maar kijk, ook dit jaar ontmoeten we elkaar via het kleine scherm en niet in het Auditorium 2000 op de Heijzel. Maar we laten het niet aan ons hart komen, want we gaan vandaag de jaarlijkse trofeeën uitreiken voor de Belgische autosport. Welkom bij de RACB Awards 2021. Bienvenue au RACB Awards 2021. Merci Cynthia de m'accompagner encore cette année. Dans la présentation de cette émission, on va revenir sur les performances de nos pilotes belges et attribuer bien sûr les traditionnels awards. Il y aura le Rookie of the Year, le Team of the Year, le Driver of the Year et aussi le Honorary Mention qui salue une carrière exceptionnelle. Inderdaad, heel wat awards die uitgereikt worden vanavond, maar 2021 was ook een bijzonder jaar voor de RACB zelf. Want de federatie werd in 1896 opgericht, toen nog als Automobielclub de Belgique, en mocht dus haar 125e verjaardag vieren. Et oui, 125 ans, un fameux bail qui mérite un plongeon dans les archives. Vous allez le voir, le sport automobile
à la sauce belge a pas mal évolué depuis 1896. Pour la petite histoire, les premiers à s'imposer étaient Springel et Becquet au volant d'une Bignan à une moyenne de 78,333 km à l'heure. Lancé sur l'asphalte par le moteur Union de Liège dans un marathon de la route plus dur, plus pénible que jamais, et pour les pilotes et pour les voitures. Op zondag 20 mei 1973 gaat de eerste grote prijs van België op het circuit van Zolder van start. C'est au coude à coude que se termine cette épreuve. Côte à côte, Eric Van der Poel doit mordre sur le passage de la chicane. Il mord sur les bordures. Nous sommes pratiquement à hauteur de la source. Les voitures sont côte à côte. Quelle finale pour les 24 heures. C'est Steve Sauper qui est en train de prendre la tête. Kom, het is niks, het is niks. On peut donc avoir 125 ans et être toujours bon pied bon oeil, la preuve avec le RACB. On parle de jeunesse, ça tombe bien puisque l'on va passer au premier award.
Inderdaad, de eerste award van deze avond is die van Rookie of the Year. En de jury kende deze trofee toe aan de jonge rallycross-rijder Kobe Pauwels. Voor de uitreiking gaan we over naar Leopoldsburg bij Gert Vermers, die hem zijn trofee mag afgeven. Inderdaad, Cynthia Gaëtan, we zitten hier in Leopoldsburg bij Kobe Pauwels op visite. Kobe, gefeliciteerd, Rookie of the Year 2021 bij de RACB Awards. De kers op de taart, hè, zeg maar, van een schitterend seizoen. Ja, zeker en vast. Zoals je zelf al zei, echt de kers op de taart. Beter hadden we niet kunnen wensen. Tweede in mijn rookie-seizoen in RX3. En dan nog de Rookie of the Year Award krijgen van RACB. Ja, dat is gewoon fantastisch. Wat is voor jou persoonlijk het hoogtepunt van jouw seizoen geweest? Ik denk sowieso mijn overwinning in Loéac. De derde ronde van het RX3-kampioenschap in Frankrijk. Toen dat ik tweede was na de heats, mijn semifinale heb kunnen winnen en dan ook de finale. En dan kunnen opboksen tegen toch al wel veel meer ervaren piloten. En dat terwijl ik nog maar op dat moment 16 jaar was, dat was toch wel zeker en vast mijn hoogtepunt. Je hebt ook al een RX2i-wagen, race gereden zelfs, met heel goed resultaat. Is dat dan voor jou de onmiddellijke toekomst? Is die keuze al gemaakt? Nee, die keuze hebben we nog niet gemaakt. We zijn nog aan het bekijken met sponsors waar we volgend jaar gaan rijden. Die race was ook zeer goed bevallen, net langs het podium op een halve tiende. De snelheid was heel goed, spijtig van een klein incidentje bij de start. Maar we weten sowieso wel dat elektrische toekomst is. Dus op een duur zullen we wel naar een elektrische wagen moeten gaan. Als dat volgend jaar is of binnen 2 jaar, dat zal de toekomst moeten uitwijzen. Je gaat ook nog naar school. We storen je zelfs in je examens. Hoe makkelijk is dat te combineren? Ja, helaas ga ik nog naar school. Ik zou willen van niet. Maar ik moet wel, helaas. Stel het zou het niet worden met de rallycross, moet ik ook een plan B hebben. Maar dat is gelukkig wel savant te combineren met school. Ik heb geluk dat ze mij steunen in mijn hobby wat ik doe. Ze werken me altijd goed bij en ze staan altijd paraat om oftewel toetsen te verplaatsen of meer extra uitleg te geven. En ik ben er ook zeker van, als ik hun niet had, dat het een veel moeilijkere opgave zou zijn om die twee te kunnen combineren. Oké, Kobe, dankjewel voor het interview. Je mag nu deze trofee nemen met beide handen, want het is een beetje zwaar. Je hebt hem zeker verdiend. Zo, dat was het vanuit Leopoldsburg, deel 1, want straks komen we hier nog terug. Terug naar jullie, Gaëtan en Cynthia. Dankjewel Gert en natuurlijk proficiat aan Kobe Pauwels, een jonge man waar we ongetwijfeld in de toekomst nog veel van gaan horen. Et oui, et de la saison 2021, on en reparlera certainement encore également. Elle fut passionnante au niveau national et international. Alors simplement pour le plaisir de se remémorer les meilleurs moments, voici notre traditionnel clip de la saison. Let's go racing.
They'll go racing. Mercedes versus Lamborghini. We're in business. Total Energies 24 Hours of Spa is won by Ferrari. De Belgen doen het goed in het buitenland. Dat is al bijna een gewoonte, een traditie geworden, zeg maar. Maar dat geldt zeker ook voor de Belgische autosport. Want we zien heel wat van onze landgenoten op sleutelposities, zowel in een federatie als rijder of in team. En dan zijn er natuurlijk ook nog de Belgische teams. En dat brengt ons bij de volgende award, die van Team of the Year. Et oui, cette année encore, de nombreuses équipes belges se sont distinguées. On voudrait saluer le titre de vice-champion en FIA WTCR du Come to You Racing. Mais une fois encore, l'équipe qui a raflé tous les suffrages, c'est le team WRT, à nouveau désigné Team of the Year. Thomas Bastin est parti à la rencontre de son team principal, Vincent Voss. Et pour remettre ce trophée de Team of the Year, on est monté sur les hauteurs de Spa dans le grenier musée quelque part de Vincent Voss, patron évidemment de ce Team WRT. Ben Vincent, on va vous le remettre, ce trophée, il est amplement mérité. On rappelle quand même les victoires et les titres en GT World Challenge Europe, les 3 titres en sprint, au général, en endurance, 2 titres pilotes avec Dries Vanthoor et Charles Weert, au général et en sprint. Deuxième au 24 heures de Spa, ça c'est la partie GT, on a envie de dire c'est presque habituel. Et puis il y a eu cette saison LMP2, première année LMP2, champion du monde FIA WEC, champion européen de Le Mans Series et victoire aux 24 heures du Mans. C'était difficile de faire mieux. Voilà Vincent, ce trophée, et quelle saison! Merci Thomas. Bah oui, en effet, saison exceptionnelle. On peut difficilement rêver mieux. On a eu des débuts exceptionnels en LMP2. On n'aurait pas pu imaginer de tels débuts. Évidemment, une équipe qui était bien rodée, pas à l'endurance, mais une grosse partie de l'équipe venait de notre programme DTM, avec des gens extrêmement compétents, avec à la tête Jonas van Pachtenbeke, qui est notre programme manager et qui a vraiment pris les choses en main de ce programme LMP, avec une terrible équipe derrière lui et puis des débuts en fanfare à Barcelone avec notre première victoire dès notre première course. Alors ce qui est impressionnant, Vincent, c'est que vous avez gagné en LMP2, mais vous avez continué à gagner en GT. C'était le 8e titre en 9 ans dans la Sprint Cup du GT World Challenge Europe, le classement général aussi. Comment est-ce qu'on mène en parallèle 2 programmes de front comme ça? Parce que finalement, l'un ne doit pas évidemment influencer l'autre. Bon, ce sont des programmes tout à fait séparés, avec un autre management pour le programme GT, avec Elliot Offey et Kurt Mollekens qui sont aux commandes de ce programme GT, qui est le plus gros programme chez WRT, puisque c'est celui qui a le plus de personnel. Et puis, bon, c'est un programme qui est la base de WRT, avec le programme sur les R8 GT3. Et une équipe, de nouveau, une équipe solide, mais là avec beaucoup d'expérience, avec pas mal d'acquis, et puis des pilotes aussi qui sont là depuis un petit temps, qui se connaissent bien, une équipe qui connaît les différents championnats par cœur, et voilà, ça nous a évidemment aidé. Je pense qu'on a fait une magnifique saison en GT, avec des courses comme celle des 24 heures de Spa, qui est une course où on est parti en dernière position due à une erreur de notre part lors des qualifications, et on est parti en dernière position pour
pour jouer la gagne lors des 15 dernières minutes avec un final exceptionnel et une victoire finalement de Ferrari, mais une course dont on peut être très très fier et une course parfaite de l'équipe et de l'équipage. Et voilà, ça montre un petit peu l'envie de l'équipe de toujours faire mieux, de continuer à gagner et on vient de faire un long débriefing de toute cette saison et des points qu'on pouvait encore améliorer dans les différents championnats et on compte encore s'améliorer. Alors forcément, la dernière question, 2021, on tourne la page. 2022, qu'est-ce qu'on peut attendre? 2022, peut-être après. On sait qu'Audi va débarquer en endurance, notamment, revenir en endurance aux 24 heures du Mans. On imagine que ça vous intéresse. Évidemment, c'était un petit peu l'idée qu'on avait de débarquer en LMP2, c'était de se positionner vis-à-vis d'Audi. Et on ne l'a jamais caché, je ne l'ai jamais caché. Donc voilà, on ne sait pas encore très bien comment se déroulera la saison 2023, puisque c'est en 2023 que la catégorie LMDH débarquera au Mans et dans le championnat WEC. Mais voilà, on s'est bien placé, on s'est bien fait voir et on n'attend qu'une chose, c'est de préparer tout ça. Voilà, la Brabants, on n'en a pas fini de l'entendre sur les circuits, notamment grâce à ce team WRT. On retourne chez vous, Cynthia et Gaëtan. Merci Thomas et bravo une fois encore au team WRT. Mon petit doigt me dit d'ailleurs que la progression de cette équipe sur la scène internationale est loin d'être terminée. Voilà, mais on revient en Belgique, Cynthia. Inderdaad, laten we terugkeren naar België, want hier was er ook wel wat te beleven. Bij de beste herinneringen van 2021 kunnen we onmogelijk om de ontknoping van de Kroon All Belgian Rally Championship heen. Want in de laatste wedstrijd waren er nog 3 kandidaten die streden voor de titel, wat het natuurlijk des te spannender maakte. Kijk maar mee.
Après l'année 2020 que l'on a connue, quelle superbe saison 2021 en championnat de Belgique des rallyes. Félicitations donc à Adrien Fernémont qui, après 2019, remporte donc un deuxième titre consécutif. Mais ma chère Cynthia, on va repasser à la distribution de nos awards avec celui qui récompense une carrière exceptionnelle, le Honorary Mention. Inderdaad, de Honorary Mention beloont of bekroont niet altijd een rijder, maar wel een persoonlijkheid die heel veel heeft bijgedragen aan de autosport. En dat was zeker het geval in 2021. Om te weten te komen wie het is, keren we terug naar Leopoldsburg bij Gert Vermers. Inderdaad, Gaëtan en Cynthia, we zitten nog steeds in Leopoldsburg, want het is hier een beetje een hub van de Belgische autosport eigenlijk. Hè. Maar we zitten niet langer bij Kobe Pauwels, zoals u kan merken, maar we zitten bij Roland Bruinsrade. En Roland, we zijn hier eigenlijk niet gekomen om over Kobe te praten, maar wel helemaal voor u. Want ik heb het grote genoegen u te melden dat u dit jaar 2 onderscheidingen in ontvangst mag nemen. Eentje van de FIA, een Lifetime Achievement Award van de commissie Officials en de vrijwilligers. En ook de Honorary Mention van de RACB Awards. Ik zou zeggen, gefeliciteerd. Dank u. Echt waar, ik stap af. Een lange en gevulde carrière, maar eigenlijk doet u nu ook nog dingen voor de veiligheid in de autosport, toch? Ja, ik doe niet alleen de veiligheid, ik doe ook nog wedstrijdleiding. Ik doe bijvoorbeeld als koersdirecteur of als race director de oldtimers in Zandvoort. Ik heb ook in Zandvoort gedurende alle jaren de Formule 3 geleid, waarin in feite de dag van vandaag alle Formule 1 piloten zitten. Die heb ik allemaal als kleine jongens, 17, 18 jaar, leren kennen. Maar ik doe ook nog als koersdirecteur de 24 uur van Francorchamps, de 6 uur de week, de ELMS en Formule 1. Ook daar de Clerk of the Course, zoals dat nu heet. Ja, Clerk of the Course, wat men vandaag zegt. Want wat doet de Clerk of the Course? Wel, die bereidt de volledige wedstrijd voor en geeft dan donderdag, bij manier van spreken, de sleutel over aan de wedstrijddirecteur of de race director, dag van vandaag. Maar gedurende de hele wedstrijd zitten wij samen aan één tafel en bespreken wij samen alles. Goed, dan is het nu tijd voor de trofee, denk ik. En een beetje onzichtbare kracht komt die trofee brengen aan Roland. Nog eens gefeliciteerd. Dank u wel. Voilà, die verdient een ereplaatsje, denk ik. Dat zal ik zeker en vast bij mijn bureau zetten. Zo, dat was het dan vanuit Leopoldsburg van bij Roland Bruinsrade, Cynthia en Gaëtan. Het is terug aan jullie. Dankjewel Gert en natuurlijk felicitaties aan Roland Bruinsrade. Oui, Cynthia, il est temps maintenant de parler de sport international et de saluer tous les Belges qui se sont distingués en dehors de nos frontières. Voici donc un florilège d'images nous venant des 4 coins d'Europe, voire même du monde.
good job, hasn't he? Il profite un petit peu de l'aspiration et on la voit dans l'effort pour gagner le produit avec ses saluer la prouesse d'Hugo de Wilde. You can look at those purple sectors from these young talented drivers that are forming a key part of this race. He has grown by about 3 feet since I first met him about. Could smell a place on the podium and soon made his move on Powell. Heading into the last lap, there were 4 men who could realistically win. Powell started the attack and Eichmanns was already trying to back him into Slater. Finish straight, right in the slipstream. Gap between the top 2 is just over. So at the moment, Gielitz is in second behind Stolzenmeier. Tom Braken is about to tell you that right now, but Kai Gielitz originally takes the win. Wait, Kind of Power wants to get
win in a drive that stretched his lead to double figures. Why that was? He had led since stage 4 on Friday, but with a race rhythm that was hard to match. Et l'on arrive au moment tant attendu, l'award du Driver of the Year. En fait, c'est décerné par un panel de journalistes qui se réunissent 2 fois sur l'année, un vote en oktober et un autre en december. Inderdaad, en na deze dubbele stemronde zijn we gekomen tot 5 genomineerden. De jury kwam nog een laatste keer samen voor een finale stemronde. Dit zijn de 5 genomineerden. Alors on a Thierry Neuville, 3e en WRC, le championnat du monde des rallyes, avec notamment une victoire au rallye d'Ypres. Tweede genomineerde is Dries van Toor. Hij werd kampioen in de GT World Challenge Europe, de GT World Challenge Europe Sprint, tweede in de 24 uur van Spa en de poleman in de GT bij de 24 uur van Le Mans. L'équipier de Dries van Toor, Charles Weerts, lui aussi champion en GT World Challenge Europe, en GT World Challenge Europe Sprint et 2e aux 24 heures de Spa-Francorchamps. We hebben ook Guillaume de Ridder. Hij werd kampioen in de RX2E, oftewel het eerste wereldkampioenschap rallycross voor elektrische wagens. Et Stoffel Van Doorn, le tenant du titre, puisqu'il avait été Driver of the Year en 2020. Stoffel, 2e en WEC, le championnat du monde d'endurance, en LMP2, et puis 9e aussi en Formula I. Wat een prachtig kampioenengezelschap, maar dat maakt de keuze natuurlijk niet gemakkelijk. Eh oui, on réalise la chance que l'on a en Belgique d'avoir autant de pilotes de talent qui se distinguent un peu partout. On remercie aussi tous ceux qui s'impliquent bien sûr à tous les niveaux. Margrethe, ik wil nu echt weten wie die RACB Driver of the Year is geworden. Eh bien Cynthia, on va découvrir tout cela en vidéo. Inderdaad, spannend. Het hoogtepunt van deze RACB Awards 2021. Deze trofee, Driver of the Year, gaat dit jaar naar Dries van Toor. Dank u wel. Merci. Gefeliciteerd Dries. Dank u. Dus, kers op de taart eigenlijk ook voor jou. Een heel schitterend seizoen gehad. Ik heb zelfs Engelse pers gelezen die jou de beste GT3-rijder van het jaar vinden. Dat is fijn om te horen. Uiteindelijk kan ik niet meer doen als mijn best gewoon. Het is een goed seizoen geweest, we zijn nog eens kampioen geworden. Na vorig jaar, dit jaar opnieuw, wat dat natuurlijk super is. Overal hebben we kunnen winnen. Jammer net niet het endurance kampioenschap, maar wie weet volgend jaar. Ja, de GT World Challenge, de sprint gewonnen, algemeen gewonnen. En dat endurance kampioenschap, dat was eigenlijk misschien het gevolg van wat er in Spa is gebeurd. Hè? Want dat begon als een moeilijk weekend, maar dat is eigenlijk geëindigd in een fantastische race. Ja, ik kijk er niet super graag op terug, maar gelijk gezegd, het is een mooi verhaal. We zijn laatste begonnen en we zijn tweede geëindigd. Om die laatste 5 minuten te verliezen is natuurlijk zeer zuur, maar ik denk dat we daar een paar puntjes tekort zijn gekomen. Maar als je kijkt naar de overall race, denk ik dat we heel tevreden ermee mogen zijn. Als we de commentaren hoorden van de jury, een van de belangrijkste argumenten om jou tot Driver of the Year te kiezen was jouw prestatie in Le Mans. Die polepositie in GTE Pro die heeft heel wat indruk gemaakt. Had je die eigenlijk een beetje zien aankomen of was dat ook voor jou een grote verrassing? Nee, helemaal niet. Omdat we zijn tot op dat moment waren we eigenlijk ver weg. We hebben heel veel veranderd voor qualifying. En toen was de auto zeg maar in een andere wereld. En die ronde, ik denk dat ik die niet nog eens opnieuw kan doen. Maar ja, echt heel onverwacht. En dat denk ik ook wel dat het heel speciaal maakte. Ook gewoon puur in Le Mans voor de eerste keer met een pro-auto tegen heel de fabriek. Ja, was natuurlijk super. GT3 was dit jaar nog altijd jouw hoofdbezigheid. Zal dat ook volgend jaar zo zijn? Waarschijnlijk wel. De bedoeling is om gewoon hetzelfde GT World Challenge opnieuw te doen. Of ik alle kampioenschappen ga doen van GT3, dat blijft een vraagteken, maar ik denk niet. Ik denk dat ik zeker ons gaan focussen op GT World Challenge. En dan bezig zijn met de toekomst. Er is natuurlijk een nieuwe toekomst die eraan komt met LMDH, dus daar probeer ik natuurlijk in te komen. Het ziet er naar uit, het gaat de goede richting op. Er zijn een paar gesprekken lopende, dus
Maar het is nog heel vroeg om te zeggen, dus, maar dat is sowieso wel mijn doel. Maar het is wel inderdaad de bedoeling dat jij in de topklasse aan de start gaat staan in de 24 uur van Le Mans. Dat is de bedoeling, ja. En ook met de bedoeling om te winnen natuurlijk. Ja, liefst. Anders, ja, ik doe graag mee, maar ik doe ook gewoon puurlijk mee om te winnen. Dat zijn vragen die mensen die jouw carrière misschien niet van zo heel nabij gevolgd hebben. Hoe komt een jonge kerel als jij al in de GT-racerij terecht? Want er zijn er heel veel die lang blijven proberen om in de eenzitterij door te gaan. Maar jij hebt heel vroeg gekozen om die eenzitterij wat links te laten liggen. Hè? Ja, ik denk dat het ook wel merendeels door mijn broer is gekomen. En ook door mijn vader. Beiden hebben samen allemaal die keuze gemaakt. Als je kijkt naar mijn broer zijn carrière, die heeft het redelijk ver geschopt. Maar dan weer net niet en dan dit en dat en zie en la. En het formuleverhaal is gewoon geld spenderen en hopen dat het lukt. En als het niet lukt, dan ben je veel geld kwijt. En met GT-races is het gewoon anders. Als je jong bent en je kan je makkelijk aanpassen, dan kan je daar op een gegeven moment je leven van maken. Gelijk dat nu gelukkig bij mij en bij Laurens is gelukt. En dat is eigenlijk het doel geweest. En daardoor zijn we eigenlijk vrij snel op een vrij jonge leeftijd naar GT-auto's gegaan. Maar ik ben, als je nu terugkijkt, wel heel tevreden met die keuze. Natuurlijk had ik graag eens geprobeerd de Formule 3 te testen of eender wat, aangezien ik in LMP2-wedstrijden een paar heb gedaan die eigenlijk vrij goed waren gegaan. Maar bon, dat zijn vraagtekens waar je nooit een antwoord op kunt weten. Dus ik ben blij waar ik nu ben en dat is het belangrijkste. Ik weet dat er tussen jou en je broer af en toe een plaagstootje wordt uitgedeeld. Hoe lang had hij het moeten horen dat hij nog geen driver of the year is geweest en jij wel? Ik denk vrij lang, aangezien hij nog niet gewonnen heeft. Ik denk dat we ik ben de eerste, alleen in de familie zou ik zeggen. En ik ben er zelf ook echt vrij tevreden mee, omdat ik ging al van toen ik met karten ging naar de RACB Awards en dan zag ik altijd Drive of the Year en dat was altijd een leuk moment. En dat is natuurlijk jammer dat we dat nu niet echt kunnen doen, maar ik ben wel zeer tevreden dat ik dat kan toevoegen of zeggen dat ik Drive of the Year ben. Maar ja, dan gaat hij toch wel even mogen aanhoren, ja. Inderdaad. Dat was het dan van bij Dries van Toor, de laatste trofee van deze RACB Awards 2021. Terug naar de studio bij Gaëtan en Cynthia. Voilà, nous arrivons donc au terme de ces RACB Awards 2021, fin de cette saison également. Merci Cynthia d'avoir été avec nous. Merci à vous aussi bien sûr. Au nom du RACB, on vous souhaite d'ores et déjà une excellente année 2022 et on se quitte avec dans le générique les images de tous nos champions 2021. Natuurlijk ook jij bedankt, Gaëtan, en jullie thuis natuurlijk ook voor het kijken. Hopelijk kunnen we elkaar volgend jaar in levende lijven ontmoeten voor de uitreiking van de RACB Awards 2022. In afwachting wens ik jullie allemaal een fijn eindejaar en we gaan eruit met alle kampioenen van 2021. Tot volgend jaar!